Oh, week 4. 4 weken. 4 weken ben ik nu zwanger. Dat is heel gek gerekend, vind ik eigenlijk. Want de bevruchting is pas 2 weken geleden ongeveer geweest. Maar ze tellen vanaf het begin van je laatste menstruatie. Beetje vreemd. Maar goed, ik ben dus 4 weken zwanger. 4 weken en 3 dagen. Volgens de metingen, hè. Pas bij de echo krijg je echt te horen hoe lang je zwanger bent. En je zag me uitrekken aan het begin van dit clipje. En dat is wel een beetje kenmerkend. Ik ben vooral met mijn ademhaling is een beetje gek. Ik ben veel aan het gapen. Nu ik het over heb, wil ik weer gapen. Sorry. Ik ben een beetje kortademig. Ik zit veel te puffen. Zo, weet je wel. En gapen, puffen. En buiten ademen als ik een trap oploop of af. Nu al, in week 4. Ik had echt niet verwacht dat deze klachten al zouden komen in een zo'n vroeg stadium van de zwangerschap. Maar ja, dat vond ik wel grappig om even vast te leggen. Ik heb ook besloten om gewoon nu al te beginnen met wekelijks vloggen. Uiteraard komen deze vlogs pas live als ik bekend heb gemaakt online dat ik zwanger ben. Ik ben heel excited en ik wil zoveel dingen vastleggen. Het is zo grappig. Ik kan het alleen niet vloggen. Dus ik moet heel veel praten tegen de vlog. Dus ik hoop dat jullie dat een beetje leuk vinden. En ik ga jullie ook vertellen hoe groot het is en zo in al deze weekvlogjes. Wat ik voor kleren koop. Ik heb namelijk in deze week... Ik ben gisteren geweest shoppen met mijn moeder. Daar ga ik jullie alles over vertellen zo. Als ik laat zien wat ik gekocht heb. En daar zit nog wel een gedachte achter van, ik heb een broek gekocht die nu goed zit en die ik heel mooi vind. En die pas ik waarschijnlijk echt maar een paar weken nu nog, voordat mijn buik gaat groeien. En het is een soort broek, is met wijdpijpen, hij ligt hier ook. Ik zal hem straks laten zien. Als ik gedoucht heb, dan trek ik hem aan. Die broek heeft wijdpijpen, is strak aan de bovenkant. En dat is dus ook de broek waar ik probeer weer in te gaan passen als ik dadelijk de baby gebaard heb. Dat is zo bizar. Ja, daar ben ik nog helemaal niet mee bezig hoor. Maar ja, een soort broekengoal of zo. Ik hoop dat mijn lichaam weer ouder wordt. Jullie weten misschien van mij wel dat ik heel veel bezig ben met fitness en sporten. En ik ben slank en dat is ook. Ik ben nooit dik geweest of zo. Maar het is ook niet zo dat ik niks doe om slank te blijven, weet je. Ik train wel gewoon lekker veel en dat vind ik ook leuk. Dus ik hoop dat ik dat weer terugkrijg. Want dat is wel iets waar ik tegen opkijk. Het veranderen van mijn lichaam. Ook ben ik heel benieuwd naar mijn lichaam. En helemaal, hoe zeg je dat? Verbaasd over wat een vrouwelijk lichaam allemaal kan. Met het maken van een baby. En dat dan in je buik hebben en zo. Daar ben ik helemaal amazed by. Hoe zeg je dat? Ja, helemaal... Oh, daar heb ik helemaal zin in ook om mijn lichaam te zien veranderen. In de zwangerschap heb ik dus heel veel zin in. Maar ik denk dat als ik dan niet meer zwanger ben, dan heb ik een baby natuurlijk. Maar dat ik dan uiteindelijk wil je weer gewoon ook weer blij zijn met je lichaam. En dat is denk ik iets waar heel veel vrouwen mee zitten. En vooral als je veel sport, net als ik, dan is dat toch iets waar je mee bezig bent in je hoofd. Dus dat wil ik ook een beetje vastleggen. Ik ga niet alleen maar doen alsof het allemaal leuk is. Want eigenlijk tot nu toe vind ik alles nog leuk. Behalve dat gapen en moe zijn. Dat is echt vervelend. Ik ben niet extreem moe. Van vriendinnen van mij die zwanger zijn. Die al veel verder dan ik hoor. Die vertellen mij dan dat ze zo moe zijn. Dat ze na hun werk meteen gaan slapen. En de hele tijd kunnen slapen. Dat heb ik nog niet. Maar ik ben ook pas 4 weken zwanger. Veel te lang aan het lullen. Ik kan echt heel lang lullen in deze video's. Laten we maar gewoon... ik ga even douchen en daarna ga ik jullie de outfit laten zien die ik vandaag aan ga trekken naar een feestje. Dat is, zal ik zeggen, de outfit die ik ook weer aan wil krijgen als ik straks een baby heb. Snap je? Dat is de goal. Oké, even douchen. Dit is dus de outfit die ik gekocht had. Nou ja, dit topje en deze blouse, die zal ik wel voorlopig in blijven passen. Of ik moet ineens mega borsten krijgen. Maar dit is de broek. Misschien moet ik deze even uitdoen. Wacht, ik doe hem even uit. Kan je beter zien. Want hij zit dus redelijk strak.
hier. Dus ik ben heel benieuwd hoe lang ik die hier blijf plassen. En aan de achterkant vind ik hem dus ook heel leuk. En hij heeft dus waaierpijpen. Ik heb dat dus nog nooit gehad. Een broek met bij, ja, in groep 8. En toen hing hij er van die kettingen aan. Skaterboy met Tia, skatergirl. Maar nu dacht ik, ik ben super in vorm doordat ik zoveel getraind heb de afgelopen tijd. En ik vind het super zonde als ik dan ineens zo'n buik krijg en hij komt nooit meer terug. Dus vandaar wil ik het even vastleggen dat ik er ooit zo uitzag in ieder geval. Ik ben wel benieuwd joh. Ik ga toch nooit zo'n buik krijgen, dat geloof ik nooit. Dat kan helemaal niet. Nee. Ik ben heel benieuwd hoe mijn lichaam gaat veranderen. Benieuwd, excited en een beetje bang. Maar goed, ik ga jullie weer wegleggen. Ik was dus gisteren met mijn moeder wees shoppen. En ik heb een hele hoop gekocht. Het ligt hier allemaal op tafel. Ik ga het jullie zo laten zien. Maar ik wilde nog eventjes zeggen dat ik het echt super moeilijk vond om het niks te zeggen tegen mijn moeder. En ik moet echt... niet alleen niks zeggen, maar ook gewoon een beetje liegen. Zo van, ja, als ik ooit kinderen krijg, hè, als je het erover hebt. Ja, nee, eerst gaan wij nog eventjes lekker op vakantie. Ik kijk uit naar de vakantie. Ik kijk ook uit naar de vakantie. Maar ik kijk vooral uit omdat we vlak voor onze vakantie een echo hebben. En het dan tegen mijn ouders en tegen Nicky's ouders gaan vertellen. Maar ik vind het echt super moeilijk. Maar daarover later meer. Ik ga jullie nu laten zien wat ik allemaal gehaald heb. Het is een beetje een rommeltje op. Op de tafel. Nou, de grenade heb ik in ieder geval leeg al. Dus dat kan weg. De rest. Dit is voor vakantie. Maar dit is eigenlijk voor als je een keer een weekendje en alleen handbagage hebt. Dus ik denk dat ik dit in mijn handbagage doe. Zodat we in ieder geval shampoos en alles hebben in een soort reiskitje. Onderweg. Heb ik voor Nagini. Nou, eigenlijk van mama gekregen. Want die had afgerekend bij... Solo. Zo'n laserpointer gekocht. En dat vindt ze vast heel grappig. Nou, we hebben van mama ook twee handdoeken gekregen. Dit zijn een beetje van die hamamdoeken. Maar aan de... Dus dit is de bovenkant. Dat is gewoon echt lekker spul. En dan aan de onderkant is het badstof. Echt zo lekker. Dan heb ik deze hele toffe jurk. Met knoopjes. Dus het is een soort vestjurk. En dan tot ongeveer mijn knie. Heel leuk. En deze heb ik dus stiekem op de groei gekocht. Niet dat mijn moeder dat weet. Maar dit touwtje zit, zal ik maar zeggen, precies bij mijn ribben. Dus dat is boven mijn buik. Waardoor hier kan ik gewoon lekker zwanger in worden. Heel leuk ook deze. Nou, dan heb ik deze toilettas voor mezelf gekocht. Dat is van Harry Potter uiteraard. En ik had dus echt, ik heb een hele smerige toilet, dus die moet ik gewoon een keer weggooien. En ik ga deze netjes inrichten. En ik heb dus voor Nicky een eigen toilettas gekocht. En die is dus jongensachtig, vind ik deze. En ik vind het wel grappig, want Nicky is ook een Ravenclaw. Dus hij zegt, daar ga ik echt niet mee lopen. Ik zeg, ja, hij zit toch ook gewoon in je tas. Maakt toch niks uit hoe die eruit ziet. Dus dit is dan de toilettas van Nicky. Dus dan heeft hij zijn spullen gewoon los van mijn spullen. Ja, dan heb ik nog echt iets superleuks. Het topje wat ik nou aan heb, dat lijkt hier een beetje op. Maar dit is dus... Ja, dit is eigenlijk nog leuker, maar dit is wel echt voor vakantie. Het zijn van die braletjes met kant eronder. En deze is dus geel. Ik ben er dus achter gekomen dat geel me best wel goed staat. Normaal vind ik dat vooral als je bruin bent. Maar ik lijk ook veel bruiner als ik geel aan heb. Nou, wit ook in het wit gekocht. En dan heb ik nog deze kleur bikini gekocht. En ja, ik weet niet, ik heb ineens een hele geel vibe. Maar zo leuk. Deze heb ik trouwens bij de New Yorker gekocht. En dit is de bikini. Maar die zul je vast nog wel een keer voorbij zien komen op mijn Instagram. Is dat alles wat ik heb gekocht? Nee, daar staat nog een hele tas. Kom mee, Express. Nee, ik heb veel niet gezegd. Nee. Ik blijf lekker praten. Ik ga gewoon vanaf hier praten. Dan zie je me lekker niet. Ja. En dan kan het ook. Nou, Nicky, ik wilde eventjes de rest van de shoplog laten zien. Oké, jongen, hou op dan, joh. Ja, hoeft niet per se, hoor, Moppie. Een pyjamaatje. Voor lekker op vakantie, een pyjama. Maar ook als het warm is in Nederland. Is dit het broekje en dit het topje. En mijn moeder vond deze ook heel leuk. Dus het is ook een pyjamaatje voor op vakantie met bananen. En een hemdje erbij, daar staat op, let's go bananas.
Jij hebt hem nog niet gezien, hè? En dan had ik nog een zwart shirtje, want ik heb dus alleen maar game shirtjes in zwart. En ik dacht, we hebben gewoon een shirtje, dus deze heet New York City. Nou, wat elastiekjes, geurzakjes. Deze ruiken echt super lekker. Kun je in je kas leggen of zo. Een zonnebril. Oh ja, ik heb er ook een op mijn hoofd. Dat is deze. Echt super 70s. Deze is de super reflectie. Dus als ik een kater heb. Maar dat is dus aankomende 9 maanden niet. Wenkbrauwpoeder. Die had ik laten vallen per ongeluk. Dus ik moest even nieuwe halen. Dit is echt de allerfijnste wenkbrauwpoeder die er is. Nou, even wat sportsokken. Witte en zwarte. Die vind ik altijd fijn. En deze waren letterlijk 80 cent. Dus die kon ik niet laten liggen. Dit zijn van die geurdiffusers. Die heb ik altijd in huis staan. Op de wc. Ik wil er eentje op de badkamer zetten. Daar heb ik er 3 van. En nog micellaire doekjes. Haal ik ook altijd bij de Primark. En ik moet zeggen, ik was echt blij om even lekker te kunnen shoppen bij de Primark weer. En dan als laatste bij de Primark had ik hier ook nog de Primark deze... nog wel eens in voorraad. Heb je de hele Primark? Nee, is leeg nu. Deze kaars voor hier op tafel. Vind ik ook mooi. Heel leuk. En kijk, dit is nog thee. En mijn favoriete thee van het moment is rooibos infusion. Dus sinaasappel met rooibos. Echt zo lekker. En deze koffie doe ik ook altijd daar halen. En dat was eigenlijk mijn shoplog van gisteren. Dus dit ga ik even opruimen. Welkom bij Mastermind Mattia. Ik ben dus deze week 4 weken zwanger. Ja. En... ik heb vanavond een feestje. En ik wil niet dat mensen gaan zeuren. Waarom drink je niet? Bla, bla, bla. Want dat doet mijn vriendengroep heel erg. Als ik niet drink, dan weet iedereen het. Dus wat ik heb gekocht is een klein flesje Malibu. Dat ga ik eruit halen. Wel bewaren, want ik hou van Malibu. En kokoswater. Dat ga ik in het flesje Malibu doen. En dat gaat... functioneren als Malibu, als kokossmaakje aan mijn drankje. En dan zeurt niemand dat ik niet alcohol drink. Gaat niemand vragen stellen. Ik vind mezelf echt een mastermind. Dus ja, dat ga ik nu doen. Oké, het was een supergoed plan. Alleen dit kokoswater is kei ranzig. Maar echt super ranzig. Oh, er zit geen suiker in. Misschien moet ik er gewoon suiker in doen. Oh, dat ga ik nog even proberen. Ik had dus ook deze siroop gehaald bij de toko. Dit is een soort kokossiroop. Echt lekker. Die is dus heel zoet. Maar die is dus roze. Dus nu is dit roze, terwijl de kleur van Malibu is een beetje dat. Ik ga dat doen met suiker. Dat ga ik proberen te maken nu. Oké, dit is het eindresultaat. Ik heb namelijk het opgewarmd en daar dus... suiker doorheen geflikkerd. En dit is het eindresultaat. En ik vind de kleur erg overeenkomend. Goedemorgen. Het is de dag na het feestje van Alex. Het was heel gezellig. En mijn plannetje was geslaagd. Niemand heeft doorgehad dat ik nep Malibu dronk. Ja, dat was echt heel grappig. Het ging bijna fout, want mensen wilden met me meedrinken. Toen dacht ik, ja, als ze het gaan drinken, dan proef je het wel. Op zich proef je het niet hoor. Als je al gedronken hebt, dan proef je niet dat het geen Malibu was. Maar als het je eerste glaasje was... sorry voor alle vrienden die deze vlog kijken en zich nu belogen voelen. Hoe zeg je dat? Voorgelogen voelen. Het is allemaal voor een goed doel. En ik ga deze leugen natuurlijk ontkrachten uiteindelijk, omdat... ik zwanger ben. Daarom vind ik het geoorloofd of zo. Eline, die is hoogzwanger. Die houdt ook heel erg van Malibu. Die zei, mag ik alsjeblieft even ruiken? Ik zei, ja hoor, dat mag wel. Toen dacht ik echt, oh mijn god, zij gaat ruiken dat er geen alcohol in zit. Maar het rook wel echt gewoon echt naar kokos. Dus dit was echt een topplan van mij. Sorry ook Eline dat je nep Malibu hebt geroken. Verder... wilde Roos dus ook Malibu drinken. En zei ik, ja, ik weet niet of ik genoeg heb voor de hele avond, weet je wel. Oh, maar ik heb nog een fles thuis staan. Kom, die gaan we halen. Dus dan heb ik graag Malibu gehaald bij Roos thuis. En nee, dat is helemaal gelukt. Ik denk dat ze het niet door hadden. Nee, joh. Je gaat uit dat iemand gewoon eerlijk is, toch?
ik hoop dat ze me vertrouwen. Misschien nu minder, als ze weten dat ik zwanger ben. Maar goed, ik vond het wel even grappig om te laten weten aan jullie dat het plannetje dus gelukt was. Ik denk dat ik deze week verder niet heel veel updates heb, maar we gaan het zien. Ik zie jullie de volgende keer weer. Oh ja, ik was nog heel even vergeten dat er nog iets grappigs was gebeurd. Zei Mattia, want ik had de afgelopen keren al niet gedronken. Ik zei ja, bij Alex ga ik wel drinken. Dus nu waren ze, oh kom, doe een shotje met ons. En ik kreeg meteen het shotje in mijn hand geduwd. Ik zei, nee, ik wil eigenlijk geen shotjes. Ik wil gewoon alleen Malibu drinken, want anders word ik helemaal irritant. En nee, doe niet zo flauw. Dus we gingen shotten. Dus ik gaf hem zo aan Nicky. Maar Nicky die doet dus nooit shotjes. Dan vragen ze niet eens meer aan hem of hij meedoet, want die doet het toch niet. En Nicky keek, want ik zat echt zo van nee. En Nicky zat mij zo aan te kijken van, hoe ga je dit oplossen? Dus hij zo, kom maar. Dus ik gaf hem aan Nicky. Moest Nicky dat shotje doen. Het was van dat trojka, van dat roze spul. Ik voelde me heel erg voor Nicky. Want die houdt echt helemaal niet van shotjes. Die was best wel, nou, aangeschoten gisteren. Dus, maar goed. Het was een team effort gisteren. He did it for the baby. Dus dat was wel grappig. Ik vond het heel grappig. En achteraf is dit echt voor onze vrienden ook echt mega grappig om te horen. Maar goed, daar moeten we nog even mee wachten om te vertellen. Eigenlijk pas na onze vakantie. Ik wil het de vrienden pas vertellen als we 12 weken echo hebben gehad. Dus it is what it is. Ik ga in ieder geval nu jullie weer wegleggen. Maar ik wilde dit grappige verhaal nog wel even delen. Goedemorgen. Het leek mij wel leuk om in deze vlog te laten zien hoe groot de baby per week is. Daarvoor heb ik een app. En ik ben dus nu 4 weken en 5 dagen zwanger. Echt super pril. Volgens mij zie ik op YouTube helemaal geen filmpjes van mensen die 4 weken zwanger zijn. Dus ja, ik weet niet. Ik heb gewoon heel erg het gevoel dat ik dit wil vastleggen. Een soort dagboek voor mezelf om misschien terug te kijken als ik misschien ooit nog eens een keer zwanger raak. Het kan nu ook gewoon nog fout gaan. Daar wil ik eigenlijk helemaal niet aan denken. Maar ja, dan denk ik dat door dit allemaal vast te leggen dat ik het misschien nog wel wat beter kan verwerken of zo. Ik weet het niet. Maar ik ga het jullie in ieder geval laten zien. Het ziet er echt heel vies uit nu, hoe het er nu uitziet. Namelijk zo. Ik vind het meer uitzien als een soort vagina. Maar dit is dus hoe de baby er nu uitziet. De embryonale schijf. Na innesteling begint de embryonale schijf zich te differentiëren en te verdelen in embryonale schijf. En hier ontstaan er 3 kiemlagen. De eerste laag wordt het spijsverteringsstelsel. Dat is dit stukje. Dit is de eerste laag. De lever en de longen van de baby. De tweede laag, aan de onderkant dus, wordt het hart, de spieren, de nieren en de botten. En de derde laag wordt het zenuwstelsel en het haar, de huid en de ogen. Dus dat is wat er in week 4 gebeurt. De baby is nu 2 mm groot. En dat is vergelijkbaar met een hagelslagje. Of doen we het in fruit, dan is het zo groot als een sesamzaadje. En we kunnen het ook nog in dieren doen, dan is het zo groot als een meer. Maar dat is het niet lang meer, want week 5 staat al om de hoek. Maar daar ga ik gewoon opnieuw vloggen, een nieuwe vlog maken. Nagini. Jij bent heel kroelerig, hè? Jij hebt door dat ik zwanger ben. Maar je weet niet dat ik zwanger ben, maar je weet dat er iets is, want ik ruik anders, denk ik. Ja. Yeah. Hey Nagini. Ik ben zwanger. Er zit een baby in mijn buik. Jij houdt niet van baby's. Flynn vindt ze ook altijd eng. Maar er zit hier een baby in de buik. Ik wil eigenlijk wel even laten zien hoe mijn buik er nu uitziet. Want die gaat natuurlijk groeien. En dat vind ik wel grappig. Als er dan week 1, ja, of week 4. Dit is mijn buik. Platter dan dit is die nooit geweest. Jawel, is die wel geweest toen ik heel jong was. Had ik echt een blokjesbuik. Dat heb ik nu niet meer. Dit is van mijn die strepen. Dat is niet strayé. Dat is de elastiek van mijn pyjama. Dus buikupdate. Er gebeurt nog niet zoveel.
Beetje krampen wel aan de binnenkant, voel ik. Maar niet mega groei of zo. Maar dit wil ik er ook wel inhouden. Iedere week eventjes mijn buik laten zien. Of er iets gaande is. Nog even ook een beeld van hoe mijn buik eruit ziet nu. Kijk, aan de zijkant. Echt helemaal niks te zien. Ja, en ik weet wat ik denk. Dat mijn buik nooit meer zo plat gaat worden. Misschien komen er wel van die strepen op en zo. Er is wel iets. Daar moet ik even overheen. En nu heb ik het nog niet door. Omdat, ja, er verandert nog helemaal niks. Maar straks wordt die buik groter. Ik ben echt zo een beetje bang dat dit nooit meer zo hetzelfde zou worden. En dat moet ik ook gewoon accepteren. Alleen dat punt heb ik nog niet bereikt dat ik het kan accepteren. Dat is niet erg. Dat komt vanzelf. Weet je, er staat iets super moois tegenover. Dus het is wat het is. Maar ik zie er nooit mensen echt over praten of zo. Mijn vriendinnen ook niet. En dan denk ik, ben ik nou zo'n aansteller? Waarschijnlijk wel. Maar goed. Ik ga wel op zoek naar de beste crampjes en zo. Die deze huid flexibel houden. Zodat ik weinig straaien krijg, hopelijk. Als laatste heb ik dit nog. En ik hou heel erg van loggen. Hoe zeg je dat? Dagboek bijhouden. En dit is dus dan een dagboek voor de eerste 9 maanden. Dus ik ben zwanger. En dan hier alle dingen die ik meemaak in week 4 en 5. Dus dat is nu. Dat ik een beetje moe ben. Nadat ik een hoop doe. Pukkels. Ja, ik heb heel veel last van acne. En ik vind het dus grappig om mijn vrienden wijs te maken dat ik mijn alcohol drink met hun. Dat ik net Malibu had gemaakt. Ja, dat soort dingen. Ik denk anders dat ik het ga vergeten. Ik heb het natuurlijk ook op camera, maar dit is wel leuk om ook later nog terug te lezen. Ik hou heel erg van lezen, dus vandaar.